Majausu krokabla gen ponuma. Miti hanka sama futrokama isa. Manafu brigitini kwa na hamilidai. Na kokotiban fonu. Na fabaladu. Manga nefu basi sa isina na kedwa man kedwa mpo. Otrochi majausu. Usisi kuminintie. Ajamida shogoro yenwae Mida shogoro yenwae Anana kemenitie dondrubuzu kuminitie Akemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie Ukribia sonu matabi bagoro mindiva benkuinitie Dani adem bifo tata basi balai bashayenga na bashapia Dede ukumbalua matadei Anontonu anonflang Dajona nae Ajamida shogoro yenwa Dajona nae Ajamida shogoro yenwa Dajona nae Tade inatina baby bala wankara kuminintie We troki manja usukuro mikrobe abaji mponu manafu bigitrika. Nabre. Tade nasi kai kemeniti ado brokodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajamida shogoro yenwa. Dajona nae. Dashogoro Dajona lao Tare Ukopizonu kopija Goromi di fabe kuminitie Dajona lao Zapona brotando Tare ufanuva Mainu hampe lali Dajona nae Ajamida jona nae Tudemida jogoro yenwa Dajona nae Badashogoro yenwa Goedemiddag beste luisteraars, u bent weer afgestemd op SRS Radio 96.3 FM of u volgt ons via internet, dat kan ook, TuneIn of SRS, radiosrs.sr. Het is vandaag zaterdag 6 februari en u gaat vandaag luisteren naar Majausu met het thema Sanyu no lobby for you strefi you no musu poti nayu matisaka. En Tabassi Ramon Maknak gaat dat zo voor u herhalen, heel mooi. Ik ben Hans Paters, ik ben fiscari van het Tabassi Ramon Maknak Windinstituut Kunje Akata. En dan gaan we er een mooie uitzending van maken voor u. We hebben een prijsvraag, dat gaat u ook zo horen. En Tabassi Ramon Maknak, ik geef het woord aan u. Ja, u bent nog even bezig. Dan, ja, ik was bezig een zeer gewaardeerde heerschap antwoord te geven. Ja, en ik kan u ook vertellen, we worden vandaag tot in het zuiden van Zuid-Amerika en het noorden van Noord-Amerika gevolgd. En ook over de zee, Europa en op andere plekken worden we goed gevolgd. Ja. Ik hoop dat de mensen ons ontvangen daar. Ja. En ik ben te horen, toch? Ja. Oké. Prima. Ja, onze technicus kussen. Ja, technicussen. Ze kussen elkaar niet hoor. Nee, het zijn twee geweldige heren. Ze hebben een mondkap. Ze hebben een mondkap, dus het kan niet Carlos en de andere manier. Okay. We zijn bezig alles te regelen, dat technisch alles goed gaat. Ja. Mm-hmm. Dank u wel, technicus. Heel mooi. Goed, dan is het woord aan u, Tabassi Ramon Maknak. Wij groeten
Obrabi tandu hankra miti hankra sama futrochi ma jausu kro babla gen ponuma. Mana fubligiti sanfoni chabla jani konto yera ngane funana kedo ma kedo posasi anken ponu jima adime kengron tapu abihala kum hankra bobi. Wij groeten u in naam van de Almachtige die hemel en aarde geschapen heeft. Alles zichtbaar en onzichtbaar. En wij al onze ego's zetten we aan een kant, want iedereen heeft dat ergens verborgen. We zetten het aan een kant en zijn uw nederige dienaar in deze uitzending. Yes, groot en klein, je groeten de leiding van het land, alle notabelen, binnenland tot waar dan ook, waar ze ook anderen een groep of groepen vertegenwoordigen. En in het bijzonder vandaag wil ik groeten Akata Kondre met al zijn notabelen. Ja, dat wel, omdat ze ontzettend goed en zeer, ze doen gewoon goed werk. Als ik zo kijk naar de verrichtingen, hun medemens bijstaan en soms zonder te weten als ze daarbij gaan verdienen. Ja. Dat vooral. Ja. En onderling staan we voor elkaar ook open. Ook naar de andere mens. Maar in het bijzonder wil ik vandaag Major, als ik Major zeg, dan weet hij wie, wil ik Major groeten. Major, we balio fashi hankara minti hankara di madai, nanga alade yewefi, yeba krai bunjo joi kochi mai kochi panga, alade gandi fi, mamalo, papa lo sei, ubario diti de papa, ujia grandata nisfa, Jesu ma yeta hori yeta actie yeta wakang yeta volgen. Nu soms une ko-overend was aan nooit i brutaliseer of je onbeschoft antwoord of je tak wel in san moro yeta hori en mayoro tentak mayoro yusaba kodo usap sumana yusap sumana uno uji biji grantangi fudie debei en je volgen. Heel kritisch soms, maar dat moet. En daaruit hebben we ook het een en ander kunnen leren. Dus daarom moet je wel extra odi. Alle den chinengere, efficacia na ino chinengere, maar allemaal op chinengere na woordtakso. Maar alleen chinengere voor akata kondre na heersranang. Tena den di Holland, we hebben je wel extra odi. Want na kotokoye trondon po samching, e kombigi. Obem chintu, u kombigi. Zolang je nog klein bent, dat je kan handelen kwam chinboy, maar te kombigi, maar handelen kwam bigi man. Zo, dan sta ik open voor wat uit de Kersekerceremonie. Ja, en precies. Dat gaat u volgens mij voorhouden. Vandaag doen. Nou, tot doen. Tarang Ayantje. Weet u wat Tarang Ayantje betekent? Naast de vraagprijs, mensen stel je pen en papier, want die hot. Heel eenvoudig gaat het zijn, maar toch hot. Ja. Je krijgt 5 vragen om te beantwoorden. Heel eenvoudig, alle die vragen. Zelf een populaire wakamantaki op de INE. In de 5 vragen, if je poering, heb je een hele pakket van 500 SRD Agrunkan producten en een boek. Nou, dat ik straks misschien het pakket is meer waard. Het is meer waard, maar de aanbieding was 500. De aanbieding was 500. Het is bijna bij de 900. Hè? Ik denk dat het eerder 900 is, ja. Ja, 900 zoveel. Maar je krijgt de hele... Maar je moet je alle 5 vragen goed beantwoorden. Maar na lauw actie, maar na sansas maar let alle dingen tap op. Let voor alle dingen kan trap wat weer lauw weer mijn saptak ook weer kan doen disi. En kan de vorige. Dus daarom. Dus tussendoor mijn sap sanatara na jantje dat hoort niet bij de prijsvraag. En nu lang Hans na tara na jantje. Dat ben ik Jantje. Jij bent Jantje, ik ben Tara, maar samen tegen Tara en Jantje. Oké. Ik moet wel nog even de .com aan Radio SRS toevoegen. Ik zei net .sr. Dus voor degenen die op internet volgen, die moeten niet naar .sr, maar radiosrs.com. Ja. Dat nog even een kleine correctie. En daar ga ik inderdaad voor u voorlezen als... mevrouw Somara uit de Sikkersumani. Ik ben mevrouw Somara. Ja, ik ben nu eventjes... Groeten daar aan de stigers. Hartelijk dank ook mevrouw Somara, want u heeft de voorbereiding gedaan. Precies zo, zo heilig opstellen als wanneer ze bezig is. Maar ik kan dat niet, dat was ze is uniek daarin. Oké, dan gaan we. Gaat u gang. Jazeker. Ausu dada ausu negro, sobrakatang na sobrakade. Uw daden zullen
altijd consequenties hebben, hetzij goed of kwaad. Iedere handeling die u verricht moet voortvloeien uit een positieve gedachtegang en een rein geweten. Al uw handelingen worden dienovereenkomstig beloond. Hetgeen goed en positief is, zal ook het goede en het positieve aantrekken. Kwaad en onrecht zullen eveneens kwaad en onrecht aantrekken. De positieve energieën die u uitzendt zullen beantwoord worden met gelijke energieën, zo ook de negatieve. Dan anosma doyu, mana abaka pisi fuyu egidu. Wie kaatst, moet de bal terug verwachten. Wat u zaait, zult u oogsten. Zaait u positiviteit, dan zult u positiviteit oogsten. Zaait u negativiteit, haat, verraad, jaloezie, hebzucht en bedrog, dan zult u die ook oogsten. Karma maakt geen uitzonderingen. Indien u goed handelt, komt dat u ten goede, maar indien u fout handelt, komt ook dat u toe. What goes around, comes around. Tata buzunki taki, you do boom, na voor you, maar if you do ogri, na voor you too. Leugens, bedrog, valsheid en dwaling zijn tegen het verbond dat Anana via de Sweri, het orakel, met de mens sloot. Het ten onrechte beschuldigen van uw medemens zal u aangerekend worden. Het eerder genoemde is immers ook één der voorschriften van God aan de mens. U zult geen valse getuigenis spreken tegen uw naaste. Beschuldig niemand op basis van valse gronden. In de Bijbel zijn tal van geboden en verboden opgenomen die een gruwel zijn in Gods ogen. Hoogmoed, onwaarheden verkondigen, moorden, slechte plannen smeden, met plezier kwaad doen, vals getuigen en verdeeldheid zaaien. Onder broeders en zusters zijn enkele voorbeelden hiervan. Kortom, wat gij niet wilt dat u geschiedt, doe dat ook een ander niet. Behandel anderen zoals je door hen behandeld wilt worden. Nou, mooier had ze het thema niet kunnen aansnijden. En allemaal komt uit de Kersekasomanie. Maar je ziet, geen enkel heilig boek zegt dat je de duivel moet aanbidden en het tegenovergestelde. Ze gaan één richting op. En omdat er maar één God bestaat. Juist. Eén almachtige. Zo, dan hebben we dat gehoord. Ja. Kunt u dan nog eens het thema in mooi Surinaams verwoorden? Het thema is zijn loopvoeisrevi in een potnij matsaka. Kijk, zo moet het. Ja, en dat die na asansa etcheer unu en vooral ons ranamang, dat we gewoon graad morvara, vooral blakamang. Un lopoti sa un loopvoeisrevi wijs je met een medemens. En zeiden met dat blakamang, omdat die is nou een krioro morofuru religie gerelateerd. Nou, aan moxie, maar een budgettaire vind ik motto naar Afrika en dan toen de tijd amoro bigi vervolgingsgroep sambende in Serana bende blakamang. Dus dan vandaar met ik winti geloof te yoga dat yoga een creole yoga een blakamang. Maar nou wisani inmiddels nou een Serana sanija ontstaan. Maar met een ietsje meer Afrikaanse tint erin. Maar dat doet er niet toe. Wat ik san mi wan hal konafesi wat het dangra wa fosu het gaat tegen inborst. Temtaka dangra me afosu het gaat tegen inborst. Het verwondert me ten zeerste dat die ondanks ma eshi bijvoorbeeld met een voorbeeld dat je if je rij 100 tapa passie, je kan me qua aanrijden eerder ik iemand voor mij fufu me qua aanrijden kan dan want rasma me qua fout toch door rij 150 maar na so de chara libitu dat ondanks den saptaki den sansam sonet meneer Hans Chakona Fessi dat je if je no man do boom no do ogri juist de tandwing
Misi balas madak no takru. As mas ref no mango na taki sa ano apno wan nut fitan koswan trawan brokwan trawan no de lo saka. En mis atran dwasan yo ano gado ya no scout ya no rechter voor beoordeel en veroordeling. Want dik van je veroordelen trawan aso masro veroordeel jutap en dat you no kis pardon. You taak na fu laat leef en laat leven. Dat is jouw taak hier op aarde. Je eet niet, je leeft niet om te eten, je eet om te leven. Dat jong sabi. Ine nyaan fu libi fu nyang, je nyaan fu libi. Fu je kan taal libi, maar ine if je nyaan of taal je libi fu nyang, dat je nyaan fu trawa, je profiteer fu trawa, waka baka trawa, over trawa baka, en terwijl je ne doet noti. En dat is een schade nou een tekort komen je doet aan positiviteit voor agrontapu. Pe trouwens ben kan gona fesi. En mentaliteit zwaar me dat nou een probleem. Mentaliteit ja in Sranang. O mentaliteit daar zit het. O inborst voor de nang refi. Voor chiwantena den moro bijiwang en dan me gote in biji also voor Sranang. Soms in een mansap zo mijn vertrouwen. Je go je klop aan na coalitie, je go je klop aan soms na oppositie, meneer Bob de drijft politiek ja zo, maar het geeft aan de gradatie dat de goddelijke wetten niemand onderscheidt. Niemand vrij wordt van misstanden. Je go naar je beste mati, je go naar je beste buur of soms naar je sanne brada en je vertrouwt dat die puntje bij paaltje en Libië in de steek. Dat wil ik aangeven. Maar aan de politiek zijn me haal je aan. Maar op een bepaald moment, je komt op een idee, dit op een standpunt noemen, minanga zo'n trouwen kande, dat zo'n bribi zijn een bribi, franchise refi, bijna if asikidis no ben de, dat je naar hergrond tapu, want je londa je mitang in entreprensie, maar dan had ik toch van een ander land geaccepteerd. Bijna iwan gwe. E posifi gwe fika libala san so. Omdat in een pim sukemoro. Vol hoop je probeert soms voor bouw zijn op een asmas. Maar die 100% idee wordt, tamara hij trouwens 1000%. En dat is het probleem dat we hebben. Mentaliteit. En te accompagnen bij paaltje. Smana in Sranang, no lop de waarheid. Maar de manko ook voor de waarheid uit. Ze kunnen zoveel achteruit kletsen, maar face to face, de trooi le kwam por sangue. Ze laten je vallen. En apistati Libië weg. Men gaat eerder uit op confrontatie, negatieve confrontatie, broko atrawang, voor je kan vinden je pressie. Als je maar aan je trekken komt, if je kan vinden je chow, je kan vinden je onder tafrasani, je kan vinden je komt aan volzataki ilek-leki, dat ben je goed. No. En alibi dat wel libi. En noem wijsje in, soms meisje in, moreel verval, die viert niet hoog tijd in Suriname. En als geestelijke ben ik in de plaats, net als zoveel andere geestelijke die dat soms ook niet doorhebben, dat wij, hoe onze wegen ook scheiden, hoe verschillend we ook van welke uitvalshoek we bekijken, gado, taki wantaku abi, daaraan te werken. Wanneer ze soms moeten praten of we samen uit moeten komen, dan zwijgen anderen. En dat de lipkande of toenome in haar branding. En wanneer niet, dan praten ze zoveel onzin. Onzin in de zin dat het is te laat. Of je praat dan in je voordeel. Of je komt met een foefje, een verhaaltje. Van hoe God zo. En dat God zal je zegenen als je zoveel dat. En vooral als je zoveel tiende inlevert. Maar dat ano alibi, dat is gewoon oplichterij en bedriegerij en een story. Gado is zegen you, te you do zonder smashi. Dat je doet, zonder je poten aan de grote klok. Te je doet uit je ati. Te je doet taki, je doet omdat die wangado de en dat nu loopt niet medemens. En zij die verprevoelen op je medemens, omdat gado loopt libisma, dan kan ik libisma.
Dus daarom zeg ik ben altijd uw nederige dienaar. Niets anders ben ik dan dat. Me na je fotoboy, voor ding je. Temo begi you, isap teka tapse, of mispo miti temo begi. Me sakam kendi ga grong, jigado, noji agroma, noji dua winti, noji you, noji wantras ma ji masra gado da me begi you. Ma a moment dat me sakami yeye ji you, fuka opo you yeye. Dat tramara, temi opo yu luku adedisi, opo luku dansi, dat tamara, yo sukwari def, opo mi luku feti. Maar ook toe wantras aan mi abi, ik kan bija fetangami, maar nog ba fetangami era. Je bijeng, me tapping. Dat is gewoon absolute feit. En a feit no dit aki, na kofu onaki of den soort sandati, maar uit principiële uitgangspunten, maar liep je in een situatie, per je zegt voor 40, maar trem no ben begin no tanga man, dus met me libas en zo. En begin met tante goed dat begin fufadong na lo in dungru en furu lo in dungru maar sabuno sabi. Volgens mij godoro met toestemming van onze wat voor titel heeft je hier? Ik ben technicus. nee. Maar u leidt ook het eenmansdiscussie. Het parlement voor Schwakjera Hans. Ja. Maar ik ga zo meteen wel nog een vraag aan u stellen hoor, over wat u net gezegd heeft. Ja. Ik wil de vraagprijs, mens pen en papier en pen, potlood en pen. Of dat een kreet of een korfaya-schrijving. De Zullen we ook eerst het moeilijke telefoonnummer doorgeven? Ja. Die 49 met 4 nullen. Ja, bijna een miljoen. Ja, 500.000 hè. 490.000. Dus dat kunnen de mensen bellen. Straks na 2 uur zo... Ja, vanaf na 2 uur kunt u bellen. Dan kunt u bellen. Want het is veel praten voor ons tweetjes alleen. Ja. Wil ik de vraagprijs... Ik ga 2 keer herhalen en dan moet ik nog herhalen morgen langer. Zo, nu een sap voor u, waaruit komt Kaseko voort? Kaseko muziek. Uit zang Kaseko, soort inspiratie, Kaseko a hedendaagse, de alwel a hedendaagse Kaseko, zodat den kon san men de katen conjunto latinos, in den katen voor Kaseko masker den dati. Dus uit soort inspiratie of vloeien aan muziek dat motto kon. Kaseko muziek, dat is 1. Juist. 2. Uit welk gebied voor Suriname Kauna muziek motto? Uit welk gebied voor Suriname Kauna muziek motto? Is een makkelijke vraag, daarom naar 5 dende. Maar alle 5 aan boord boem wat een pakket zoji is bijna 1000 waard. Ja, en als je er 4 weet, dan moet je die 4 niet cadeau geven aan een ander. Ook al moet je goed zijn voor een ander. Ja, even een voor alle bominogia prijs. Gewoon niet. Ja. 3. De Nagoina Tenfuno. Tewa jongens ma actie of ategi taki na sansa me en alle deze libi mee, wan familie kami. Dat een jonge dame ben de ertussen. Dan me actie de allemaal oru de en zij was de jong de jongere. Een van de jongste. Ja. Maar in ieder geval nou jongens met elkaar niet. Dan niet go denken aan want taal exchange door gebruiken. De commissaris naar woord voor de in het Nederlands nu. En mijn accent dat in ieder geval komt stellen vraag. Tem actie o idee dat Italië niet aki. Ik gebruik blauw Jimmy. Samantak dati. Tem actie o idee dat een moderne tijd nu ja. Dat Italië niet aki blauw. Wat eerst een scratch in eerste instantie. Later als maar lafu, want je familie bent de aanwezig hier gezin. Dan ik ga denken aan niet. En wat is meer uitdrukking die ze per gebruik blauw voor die aan. Dan je actie oru op chin dat die ben sade. Met dat kwam chin wanneer abip chin sade. Vraag 3. Ja. Oké, vraag 4. Ja. We elkaar toe creëren woord jo, want we takken serana tongo.
Jobotonga Nederlands Ranantongo. Tu Crioro wordt voor Ranantongo. En dat ja atongo ontstaan voor de mensen maar kan verstaan is. Daarom, als Ranantongo lai, soms zo taal tuna in je kakumanti. Want de stamok moet daar verschillende pressie. Oproeru nanga prululu. Sana verschil voor den toewoord dat die. Temtaki oproeru nanga prululu. Sana verschil dat ik herhaal heb. Oproeru nanga prululu. In Jim sana verschil tussen den toe. Sawantak oproeru en sawantak prululu. Zo. En 5. Sang betekent saprusu. Sang betekent saprusu. En meestal die sang weer gebruiken. Sang betekent het woord saprusu. Maar als die abonnement die zou je gebruiken in a winti roko. Saprusu. Ja? Want ja, one soort saprusu nomo. Oké. Dat zijn de 5 vragen. En dan we door naar het Trasani. Ja, ik had wel een vraag voor u. Want kijk, u bent anders dan andere, laat ik het zeggen, predikers. Want u bent ook een doeman, u werkt, u maakt mensen beter met dressie. U bent een dressieman. Die mensen die kwaad spreken over anderen, die toch zeg maar ogri doen, de dingen die ze niet moeten doen. Komt u die veel tegen in uw praktijk? Dat u juist die mensen moet helpen om weer schoon te worden? Verschillende heb ik daarbij geholpen, maar ik kan change krabaswiritaki had zo'n medressie met takrumaneri medressie. Je kan de persoon van buiten misschien nog helpen, maar als hij inborst vindt thans ook dan is er weinig daaraan te doen. Soms zie je dat je pas maar vaak aan taal libi, want kan de akis wel een behoorlijke straf voor een siki of een sani. En dat je jeppie, maar je jazz mag keihard tappen donder toe dat je dat niet herhaal. Ja, dat maar sommige mensen vallen in herhaling. En waarbij ze dan dat soms met hun leven of met gehandicap of wat dan ook ze verbeteren gewoon niet. Maar je hebt mensen die heel prima ook herstellen en aan de andere kant opgaan. En zijn tak maar soms mannen zaten bij een takrutaya. Bepaalde soort entiteit die naar die dibri. Je kan dus zeggen wanneer je misfeit draaien en je draait naar takrusani. Gado stempel het takrusani juist maar jullie lekker maar yogosani. En meestal dan zijn het zoeken maar dat op. In de natuurkunde of in de gelijke polen en ongelijke polen. Je kent dat toch? Ja. Die elkaar aantrekken en die elkaar afstoten. Klopt. En zo ogri lop ga ogrisma. En kijk bij zo'n film, de sukusma voor make film, dan ben je een film voor je ben maar op ching, dan ben je Texas, no? Geen Texas, Dallas. Daar had je GR. En GR manier, ik kan tjera van mijn bende. Maar in werkelijkheid, in manier, de klopt naar een rol. Maar in India zet men mensen voor zijn film qua geestelijke afkomst, maar ook geestelijke afkomst ik over in naar je mentaliteit. Waardoor een film komt precies een boeien hoor. Want als massa pre-rol, pre-dien overeenkomstig eigen zijn en wezen. Oké. Waardoor dus het acteren een stuk makkelijker. Juist, ik overeen naar dat. En je hebt het ook in Westerse Santaki. Zoals maar ik kies juist zo'n boevenrol. Nu omdat als maar juist zo'n uitstraling, type, hij past in een type standaard, want een geest en een inborst is gelijk daaraan gesteld, meestal. Je moet kijken, een comediant zoals Mr. Bean, een ernstig film vind.
iemand als, hoe heet hij, die donkere jongen van Bel Air. Ja, Will Smith. Will Smith. Ja, ja. Maar ook een ernstig film vind. Zijn art is niet zo, zijn art is grappig. Ja. Dus ook een ernstig film voor zo'n man. Dus dat bedoel ik. Ja. Maar Teshi bijvoorbeeld, ja, ik weet niet hoe hij heet, maar dat de pas in de rol vind. En toen wil ik op bepaalde sani. Dus dat kan maar makkelijk zo in een alledaagse doel. Maar meneer Sabba spreekt dus maar dat more aan de karning in negatieve zin. En dat is niet zo leuk om terwijl u daar interessant bezig. Ik wil dan verder gaan met het voorhouden van het volgende voor de mensen. En dan moeten de mensen toch even goed luisteren. En dat is onze power in wat we doen. Wat wij doen is proberen de mensheid het een en ander zo goed mogelijk bij te brengen. En let wel, uw pakket wordt u krijgt in uw pakket ook een volledig boek Agroenkang, de kracht van het groene kruid. Een boekje met alle informatie, heel prachtig gekleurd, met een prachtig groen Suriname. Het is een heel leuk boekje waarvan je kan genieten, je kan lezen en ze hebben alles aan over hoe of wat. En je ziet foto's enzovoorts. En dat, nou, spena tapu voor abin kan consumeren. Alle goed toe. Zo, u moet luisteren naar het volgende. We Dana, we Arki, luistert u en maak het uw eigen. En ik... dit heeft u toch niet Ausu Dada? Ausu Nekere. Dat heb ik voorgelezen, ja. Dat heeft u voorgelezen? Ja. Heeft dit voorgelezen? Is het dubbel gestuurd? Gelukkig dat ik het gelijk herkend heb. En dan komt het... wacht. Dan misschien als het werkelijk dat is. Ja, het is dubbel gestuurd. Het was eigenlijk van... vanmorgen was mijn hele telefoon als het ware gekrakt en weggeveegd. Had ik niks meer. Maar Gado Biggie. En hij heeft iedereen me weer gewoon op mijn oude nummer. Dat moet ik toch wel doorgeven. Want het was doorgeloosd naar een ander nummer. Hoe men dat heeft geflikt, weet Joost. Maar Gado de. Kiden af me, Tamara naf van Trasma. Dan weer fikelibi. Koop het eerste pokoe. Prima. Als je taka krioroboom, of je verstaan boom. Dan had je pokoe boom ze altijd jou. Hans, wil je het weer aanhouden? Ja. Alles zou taxonet qua mentaliteit voor Libisma nanga val in go om nangasma apoko oteyi na laku esini drape. Ja, maar de pre-kauna stijl. Chare waka u archi pamonti sa aiteju. Beetje geluid. Okay. Momentje. We hebben net gehoord dat het niet te verstaan is, dus ik zet het liedje opnieuw. Ja, daar komt hij. Dat dacht ik al. Ja, het was niet goed.
Basi vide prisina goro na ferma. Oh,
volgens mij apokutaki ala samitaki jaso dan de man de fostembis ma fubeng abi de norme e waarde disi e leer yukba dan dat abenadruk joja morfuru mi wangota kontrapisi apisi sami bo leesi sam meneer Hans leesi waarschijnlijk kon een probleem doordat te de man te mijn telefoon ondanks 3 maanden mi ben kan staan et in plotseling daarna toen ik opstond dan Michitaki alles van mij doorgeloosd was naar een ander nummer. Maar kon man de dape maar kon man de jatu. Dat kon apokotaki kon mij kon passa maar door man daar wanse wat je doen. Dus op een of andere manier hoor rekenen aan de sandati en dat kan worden opgevangen en een regel bakken. Met dit op mijn own nummer. Alle den duizenden maar die kistaki. Ik ben op een ander nummer, op een dat chabruya. Ja. En daarom, een stuk voor zo normaal, ik ben denk ik dat ik naar mevrouw Siomara, normaal, hij past in een straat, dus u lieben zo, namens Asani. Maar daar, ben ik een stuk in feite mibo lezing en daarom elkaar nemen vara hoe of wat. Dat is het gebeurd. Maar nu pas de interessante kon naar buiten. Nu komt alles van me weer op zijn plaats. En ik weet dat het heel veel bestanden zijn die ben gwe en ik had niks. Plotseling tegen halfweg was ik gewoon blind. Ja. Lam, alles. Want dan had je niks meer. Ja. Het is een hele computer die wegvalt, toch? Ja, alles valt weg. En mijn telefoon kan heel veel incasseren. En, maar intussen is het hersteld met Gods wil. Dus dan gaan we gewoon door, zonder om dieper op zaken in te gaan. Dat gaan we intern gewoon bespreken. Het bericht waar het om gaat, dat de mensen in de WhatsApp-groepen hebben ontvangen, dat is Tabassi Raman Maknak heeft een nieuw nummer. Tik om een bericht te verzenden of om het nieuwe nummer toe te voegen aan uw contacten. Dat moeten ze niet doen. Ja. Dus het oude nummer 85951. Het oude nummer heb ik meer dan 20 jaar al. Dat is het nummer van Tabassi Raman Maknak. Dat is mijn nummer, het blijft mijn nummer. Juist. En er is niks veranderd wat dat betreft. U heeft er alleen vanochtend last van gehad. Ja, precies. Zo, dus daarom een verwarring is ontstaan. En een wantra reden. En dan moeten mensen niet emotioneel worden. Zo, we gaan door. Wat ik wel door wil geven nu. Ik had het verleden in een ander programma, buiten dit programma om. Want ik weet hoe de intak sang en peentakking. Ja, zo udenanga normen en waarden op geestelijke basis, religieuze basis. Dan moet je daaraan ook onderwerpen. En in jouw voorbeeld. Maar ik wil wel doorgeven dat het wel een beetje verwarrend overkomt. Omdat ik bij ons die geestelijke ook die tegelijkertijd de genezer is. En dat deed Jezus ook. Hij was geestelijk bezig, maar ook de genezer. En naar Jezus en in vergelijking met Jezus. Ik ben maar nogmaals uw nederige dienaar. En meneer was hij terwijl wat ede wama was hij tijd fututu. If I defa nodu. Me masi wiri jitu. If I defa nodu voor dressi toe. Maar soms met op actie over udresi adosering moet je nooit doen if je boemboem verstaan. If boemboem zijn ja lok te zeggen naar camera. No actie tegen om groeviering of abdosering. Do bigisma belowe na PDB tan peden gotik de na Afrika. De betak over dosering. Zelf uit de oude tijden kende men geen dosering. Het was een samenstelling van een bepaalde hoeveelheid per kruiden van een bepaalde kruid. Dat werd zeg gekookt of gestampt of gedat. En dat werd toegepast om wonden, infecties, innerlijk en uitwendig op de mens toe te passen, zelfs bij dieren, voor betere dingen. Ja toch? Dat is een samenstelling. Ik kan een samenstelling bijvoorbeeld dat ik 3 krobasi Virginie, tik een bombas, zo'n pisif zo'n bombas Jimmy, en tiki kodaki
met de consani 3 alanya gimi, 3 shwalanya. En daaruit neem ik een dressie. En dan ook van soms mij komt met belachelijke bewegingen van iets samen bij elkaar zetten. En ik denk dat ik ga scoren leren, medisch leren. Dat je vernedert van trouwen. Zogenaamd isap moro a trouwen. Terwijl isabato schwen kunde voor dat nanga voor nanga akulamang abuskondre man di de guatap sei pe her pasi dat re aksi momotaki kobi isabi schwen kundu ni isabi west kundu ni datra kobi you don you sabi natur kundu ni datra kobi you don you sabi dat kundu ni datra kobi you don atende ashul awatra bijin seki wamsi watra den kara seki te wampisi de doro shula watra seki boto drai tapu kobi yepimi datra you sabi shwen kundu nei no sabi shwen kundu datra dede kobi tali bien chobi kobi ben saba natur dus usapsa wetaki tidenaf mitamaraf unu no prina grond tapsani. Ja, maar ik denk ook dat mensen zich vaak vergissen in dat in de natuur zitten wetmatigheden, valversnelling van 9,81 of een gulden snede, wat dan ook. Maar dan gaan ze als wetenschappers daar uit die wetmatigheden een formule tevoorschijn toveren. Dan gaan met mensen maar dan gaan ze die precisie als waarheid verkondigen. Maar het komt uit de natuur. Het komt uit de natuur. Dus je gaat het versterken, dat mag, maar tot een bepaalde hoeveelheid. Ja. En een versterking dat ze meestal toepassen is juist als een wijk van een echte werking en troep in jouw systeem achterlaat. En toen je boor a puur giu en dat ik kon kring a doti puurbaka in jou. Ja toch? En dosering hoort naar medische wereld. Ze kunnen niet anders. Ze kunnen meten en wegen. Dat is hun systeem. Maar wij werken uit den geest. En terwijl uit den geest, dan praten we van natuurgenezer, die hebben het gave gods. Want dat er abba gave gods, daarom uit Euroko, maar want dat meestal de loop bouwt op wetenschap, wat zij weten, denken te weten, want niemand weet het. Alleen hij daarboven weet het. Is wat zij vaststellen, denken te weten. Vermoedelijk zal het dat zijn. Anders waren geen enkele patiënten van hen overleden. Is er ons mij dat er aan atoso in haar grondtapu en zij geen rekenschap hoeven te geven. Soms hebben ze gewoon menselijk fout gemaakt. En soms daar hebben ze ook een tekstcollege die soms hetzelfde college beschermd in toe. Maar Sami bigis magimi, mi de zeker dat ik mijn abba ga van mijn omgoning. En if you know abbe you know omgoning. Maar het is geen probeersel of iets uit zomaar verzonnen dan ik gooi poten bij elkaar deze. Natuurlijk, misrefi. Want de meeste kruiden zijn giftig. Niet alle kruiden zijn giftig. Maar de meeste kruiden die abimerki, die melk scheiden, bitter zijn of een beetje beterig, de krasisking. De kruiden dat die gevaarlijk zijn, giftige kruiden. Maar ook de kruiden dat die zijn soms de beste voor de meest de moeilijkste, hardnekkigste ziektes. Die dat er is ding. Maar alleen moet je de gave hebben wat je bij elkaar moet zetten en hoeveel keer per dag of hoe lang. Van wawiki yo drinken of zo. Want de oma bent ik en sani aboren apotataki wawiki langa ala de je drinkt troep van acrobatie disi. Zeker je komt beter en nooit more je kisasiki dati. Dus wij doen niet een symptoombehandeling zoals de arts na proef sa na de sandati. Ik zeg niet dat de arts er niet bij moet zijn. Het is aanvullend. Want temi dreshum kan ze niet altijd gaan dat rabaka en te dat check dat rashita asan samen jano de amoro. En menigmaal, dan zijn dat tipsa. Zo moet het. En soms dat ra, menigmaal zijn is makona verwijzen go. Unogo kaden dat raning, maar dat is 4 contact, asan is aan normaal, asan is niet iets voor mij. De arts is ook mens, maar je hebt ook artsen die het jaar de ego morbidi leki a empisa de weri. En die maken komen we weer op het thema. Ja toch? En de horisman als poto leven in Suriname, we leven in een
een Zuid-Amerikaans land, een derde wereldland. We zijn niet zo verwesterd dat alle konigwe. Eens zei een blanke man tegen mij in Nederland, hij is ook zo'n genezer. Hij zegt, weet je wat ons probleem is hier? En hij is voor professor gestudeerd, maar hij is ook natuurgenezer en zo. Een blanke man, heel grote, blonde man. Ik was in een zaak om volgens mij iets kaarsen te zoeken. En ik voelde dat iemand naar me keek. En ik keerde me om en ik zag staalblauwe ogen naar mij kijken. En hij zegt van, mijn waarde heeft iets dat van ons ver verwijderd is. Ik zeg van, wat bedoelt u? Hij zegt, weet je wat het verschil is tussen jullie en wij hier? Wij zijn vervreemd van de natuur, maar jullie zijn er mee door jullie bent behouden. En de geest is dicht bij u. Want hij was een zinner, een goede zinner. En hij kon de geest bij mij aanvoelen en zien. Hij zegt, de geest en de natuur is dicht bij jullie. Maar wij hier, wij hebben ons vervreemd ervan. Vandaar dat onze kennis. Wij kunnen aanvoelen vibraties, dus kleuren en dat soort dingen en goed zien. Maar de medische kant hebben we kwijt. De natuur hebben we kwijt. En de natuur leeft. Het leeft, behalve in beeld, maar ook in geest. Want waarom sterven planten? Zeiden we bon edede? Omdat abe libi. En zoals je libi, want geest daar je. Maar op een andere manier dan bij de mens. Zo. Dus dat nu we horen even voor Jotaki. Abi respect tego. Nou aan doemang. En als je go, no go leki igo bij one point to aardappel na wa winkri. No go lek tego imit wa matifju. Go leki lek feibo benader a datra, lek feibo benader a priester, lek feibo benader a pandit, lek feibo benader a minam yokuji bepaalde smasano jerswera. Heel respectvol. Dat misref ne soms stel, want ono gwen bepaalde san dat hij ons ma fasi foto of wan bosi futanga den san dat hij dan wil je dat niet. En het akino wani maar je vindt dat je als mij van Nederlands zegt maar je smasap van den behandel vaak mensen die op ons lijken van den behandel wat geestelijke san dit op een niveau dat hij. En zo willen ze me ook behandelen. Maar dan schrik ik even van no boy. Ik moet dat niet. Niet dat ik het niet moet, maar ik zie me niet als dusdanig verheven boven anderen. En maar het is een teken van je geestelijke moet je hoog houden. En inaf shimileki geestelijke toe, maar shimileki in medemens. En if mij de nou een pressie, ik kan dus soort geloof of soort ras of soort partij, politiek partij die ik fado ik is mankeri, mi man verbindt je of verband je of stelp je bloeding, mi oyep je. En dat pe oshi suma wani nanga suma wan talibi nanga suma no wan talibi, suma wan groep wiri en suma no wan groep wiri. Want sang kandidaat aan man tap per direct, me tapen per direct a bloeding dati. U leren fdwe in de natuur. Dat if zo'n san if sa, zo'n bomba, zo'n weer in moxie, pot tapa wan, voor kies de, het doet niet anders dan san de in een mengsel dat die, de weer dat die harde spieren kon wang, stol abrodu voor aan Londoro. En zo ook in wendige bloedingen. Ano alasan we man vanzelf. We zijn aanvullen naar elkaar nogmaals. Maar ja, soms zijn je longwa datra, de vetanga te met de kraan opendweilen als mij dede. Wie geeft verantwoording? Je bent maar een cijfer daar. Maar min kon je aan verantwoording tak disi, dati en zo. Mek ting, want vooral tijd heeft men niet. Te den kona wandu man. Nek fa yo gona adatra, mek ting jimi toe. Want ano jimi, mi nek ateng ba mi bejik ba na fesite me wachti you, dat ipot a yeye e wachti. Gods werkarm ipot e wachti en dat no boom. Dat te no kies a resultaat say wanneer de verwerken tap mi. En nu ik afspraak 3 uur nanga you, de kompas 5 uur tap mi tak passie ben druk, dan mi no do next year moro. Omdat you must make it dat sinds waar je ryuk moto na oso, dat passie ne druk gi. Want jij hebt een probleem, niet ik. Precies dat. En jouw probleem mag niet mijn probleem worden, anders kan ik het niet oplossen. Dan mijn probleem los ono op een samino be abi.
dan werkt dat niet zo. Maar team go naar dat reis, op dat je go op tijd dappen, want team ik afspraak naar dat ra jum kon, of team ik afspraak naar een pater in dappen. En geestelijk laat je nooit wachten. Niemand mag je laten wachten. Omdat het een afspraak, het toont een voor je mentaliteit, je inborst, normen en waarden en respect naar je medemens. Dan laat je een ander niet wachten. Op elke afspraak ben ik tenminste een half uur van tevoren daar. Ik ben gewoon daar aanwezig. Klopt. Ik vind u trouwens wel uniek daarin, hoor. Dat, u bent echt ruim op tijd. En inderdaad, wat u zegt, voor iedereen. Dus ik kan het de mensen nageven. Ik probeer het ook na te doen van u. De time. Ja, we hebben nog een halve minuut tot de timecheck. Dan gaan we er even uit. En dan met een minuutje zijn we ook weer terug met het tweede deel van deze uitzending. En nou ja, het thema moet u goed ter harte nemen. Dat in al uw daden en de mudama is sadama, de mudama framaini, de mudama kutawo, de damu frabo kikiawa. De katewe troche ma jausu koba blage ponuma salante te salano cheuna fu bligiti ninkwa. De kainu anja kiluma lumu fa fe. Ma mi sanfoni chabla jani konto yere. Mia bensa boy gini blanca malali bonu. Mi bensa. Het is 2 uur. Yes, en we zijn weer terug met Majausu. U bent er ook nog. Ik hoop dat u genoten heeft van de korte onderbreking. En misschien heeft u wel het laatste antwoord op een van de 5 vragen. Dat kan. Even hoor, laat me zien. Je kunt het lied even zetten, het tweede lied. Ja. En Disi Densmam Archibuna Walu Wangu Singi. Diego de mi wani guangayu karabumba mi de gowe bakraba israna megwe bakraba israna megwe bakraba israna megwe ke bakraba israna megwe bakraba israna megwe bakraba israna megwe bakraba israna megwe ke bakraba israna megwe bakraba israna megwe ke bakraba israna megwe tide bakraba israna megwe katabumba Diego de
aluangutak jaso dan in begrijp dat je nou een pisifu voor vieri soms in bepaalde gevallen tem dat je uder radeloos in een man vertrouwt maar in een man je poti bribi je poti je takangas maar als mij beloof is of als mij permissie of als mij vertegenwoordiging en op den duur is dat je het is water naar zee dragen. Het is je hebt jezelf je poti schrift te schande. Dus bijna je koradeloos dan aluang mutaki bakar bai serana megwe serana porkaba maar serana nomu poriju omdat wina serana na unu maar if you notan hoor a vipini anu dap chinse kweti kono frede misine vipi ma skretja ap chimpchinso dus vandaar we hoorden bitjes mataki fu dek feyere temi edrai wa winti poku wa winti singi is het voor mij heilig. Daarom meneer draai alle soort winti singi gemaakt te zingen alle soort pot vals zijn of woord nee klopt in a singi. Deze draai wa winti singi in mijn programma klopt het met het thema maar a singi ik klop toe. Me kan tegen pe a singi ik moet sa awantaki en fa asani. Dat na een verschil omdat me de gespecialiseerd op mijn gebied. Ik weet waarmee ik bezig ben. En we draaien laatste singi zo direct in een programma. Dan we go over voor tak nangadensma over de prijsvraag, ja. Dan even aden nodig voor trasani dan we osashi maar ampukutaki dan semtori baka. Omdat libis ma tegenwoordig nee libi ma fasimoro. Je nyang je watra dringiba mano puri bereje. Soso buende, buluna waponde. Wawatra mi wazimi kombu, wawatra mi wazimi kombu. Ide wasopi mi dini mi kanta baliba. Soso buende, soso buende. Abore baba moi, oto muero, une una babore, pite ganamine, sote minole mi batie, pite ganamine.
So boe do ma bono na ba kondre. Enom do boon voor kies boening, maar soms boon fiti tuji akra ji ek. Toen si broko sakano bonji wan smatu. Ma ampoku alek fa ampoku gado singi da pra so boone ma boone. Ala sa ampoku singi na sansa epsa ina libi. Ampoku chat ala singi fe na wan taki. Ma tak to daki adamoro betre bon kaba bika bona dede. En te de monton situ, soms ko je eigen nek slag, komt je eigen dede, je kon probleem, peverika je pas maar je kon na sani, want grond tapo disi vals, libisma inoma na precies waarom van het hebben. Zij no lop visseref in een pot nee matsaka. Zij no lop visseref in een pot nee matsaka. Misaka althans in een potting, want misaka zijn heel eigenaardig kronkelingen. Er is een soort labyrint. If you zoet je aan uw misaka, je tanko je telek misref poria in. Dus sabi sref abiten, konabiten, sababan ba konabiten. Geen dreiging hoor. Ik wil sprake van de bigisma fossi. En dat met ta horen. Nyon baso ko boy baru odi alleen tra basi basanga umanga mau baru odi mispode en bijzonder van basi gasong erol gasong odi basi gasong of asininti of asikrebay fumantaini krobi mi hankra minto troki maja usukoto koyo penti maja usuko babla genponuma sara nungete sara no chena fabla duma de kamio penti kumani brabi kantankara vija kom seba to kosko ma takin jasina bribi fu hisi boy contemple jani teme trochinawi si wara naba sa troki bikane kemiti asika grombo bi tewe troki monti mitwa bekabe kataki fu inwa bro ki abro tando inwa mama bro wa dama yesada madama framaini dan evuna dompo ma faseli na dompo tata kwamba kemiti asa anti gromba be community do baye o bayo o chow konton for chow konton da wenisi tema o mamba koro bijani uhankara minto nanganen funa na kedi wa man kedi ampo bika sabi no dagron tapule kidaman kama gete dai newe kente hamantani blobo jobla mani gete community upeki ninterjana na papagado tako peki ginta fa fraduba da we gitani na bobo janya yenwa fai hankara dani o fai afashi hankara kakafoura abuan saneta kia kumante ataki midon putata kafreba wotutumi hankara media boisa da teme frebunana da me frebunana te waman bikamina mi hankara wausonu da mi kansu manyabla jani konton manafu bligitini kwa kakafouru takso te shak napta puan futata ka doro maninge temang te yera frebuna nata na ken free sexual bakana a jompa da pamoro himir sanda paf udu of bon dan ta na ken free dat aksigado taki tagado tanyimat opiamande a doro maninge temang data kakaforu da unotaki karen leki piki dentaki piki nenganga uma uyemoro do uma mune afrontu wantia uma bombe na kumanti matemita ki dompo tata kafe bla wotutu dom sabita ki nemta ki hankra ninja boysa dam no antaki dani of ne oso nemta ki hankra ninja boysa da inwanta ki alumul fafe inwantando ben kumani fasai inwanta ki fense inwanta ki fen kondre. Zo, dan we gaan naar de 17 Vrijpraat. Ja, ik wilde u eigenlijk nog even, nou niet lastig vallen, maar ik zeg het toch zo. We hebben vorige week ook zeg maar de relatie van Winti ten opzichte van andere religieën aangeraakt. Dan hebben we 5 vragen van volgers. Wilde ik u toch kort die 5... Heel snel hoor. Ja, heel snel die 5 vragen voorleggen en dan kiest u er eentje uit om te beantwoorden. Okay. Is dat een goede? Ja, oké. Heel snel. Dus 1 vraag is... wat is het verschil in werkwijze tussen een pandiet van de reclame op tv en een doeman? Pandiets beloven bijvoorbeeld beterschap tussen 7 en 9 dagen. Dan was een vraag... ik ga direct daarop in. Als het heel snel gaat. Wij bidden in naam van God. En ik zeg je nooit van, ik zal je genezen binnen zo'n tijd. Bij de Winti ben je niet aan tijd gebonden. Want niet ik doe het werk, maar de Winti
via God de Winti. Die doet het werk. Dus ik kan je niet zeggen, met Gracie ben er zoveel. Als ik dat doe, neem ik God plaats in. Dus Prima. het is niet aan ons weggelegd. Dan, Dat is het verschil. daar komt die volgende vraag raakt hier aan. Het Hindoeïsme kent verschillende goden. Hoe staat dit in vergelijking tot Winti? Het Hindoeïsme heeft bijna bepaalde, zeg maar, Arya of na je hebt een Senatum, heeft bijna 16 miljoen goden. Winti kent maar één hoofdgod en dat is Ananake Yamakejampo. De rest zijn handlangers, net als de engelen. Ja. Bij zaken rondom... Met uitzondering van Imam Ching, Jezus, en die van Gran Kotoko van wil zeggen, zonder Allerhoogste. Het is bijna zoals het christendom bijna. Dan heeft u een bruggetje naar vraag 3 geslagen. Bij zaken rondom de kraak komen christelijke delen voor. Waarom is dat zo? Omdat dat het deel is van God, van de Almachtige, de ziel. Dat is heel teer. En daarom komt daarin kan alleen het christelijk Gadopching, Gods kind kan daarin komen. Hij heeft de bevoorrechting om dat deel dat van zijn vader komt, om die om lijsten te behandelen. Boven de Winti heeft hij die voorrecht. Daarom komt het christelijke deel. Maar ook als je heen gaat, aan het eind van de rit, dan de hoor a godsdienst mis ja op jamang, toch de tergado. Ik heb in Binnenland zelf heel oude mensen gekend, Bijimans van meer dan 80 à 90 jaar, die nooit naar school zijn geweest of naar Paramaribo, maar toch de Christus hebben gekend. En de Kromanti Tongo. Hoe weet Joost, maar ik weet wel beter. En wanneer je heen gaat, dan gaat de geest alleen God gaat over de geest. Dan komt het christelijke deel weer in. Dan wordt er wel een dienst voor je gehouden. Nu begin je om een tof zo gevaarlijk in die Wintisani. Maar volgens Adede had hij afspraak met zijn, wie hij als dominee wou, dat zijn dienst, hoe noem je dat? Afscheidsdienst, ja, zijn rouwdienst moet houden. En hij had zijn beste mattie in de dominee die dat zou doen. En dat is ook zo gebeurd, terwijl onmiddellijk kon toeveren wat Winti betreft. Ja. Maar hij wou het zo. That's it. Ja, dan zijn we bij vraag 4. Is het mogelijk dat vanuit de kraag gevraagd wordt dat een kind christelijk gedoopt wordt? Zou dat kunnen? Nee. Kijk, een kind ook zo vroeg dopen, wat weet voor zijn opzending? Doop als mata op verstaan. Jezus zelf is de bigi 28 of 29 jaar die hij doopt, toch? 30 bijna. De Johannes de Doper. En hij wist wat hij onderging. Nou, een doper was paratielijk voor, hij was parataliba. In een kriki, in een liba. Asanipsa. Maar men doet het volkomenlijk als het heiligdom van de doen in dit soort gepolijste en gemamerde toestanden of dingen en zo en zwembaden enzovoorts. Dat is onheilig water. Ja. Dat is onrein water, zou ik zeggen. Maar natuurlijk, daar wordt er doping gedaan. En zelf, wij die niet gedoopt zijn, wat zeggen de moslims? Wij zijn ongelovigen. En wij zijn de ongelovig. En zo. Zeg wie is. En daarom laat alle veroordeling voor hem daarboven. De enige, de echte. God de Almachtige. Mooi. Dan de laatste vraag die we kregen was... als een Winti-priester, waarom is er bij uw Bigiari een christelijke dienst geweest? Precies, daarom om alles wat ik van tevoren heb gezegd. Daarom is het zo geweest. Omdat ik weet wie ik ben, van waar ik kom, waar ik naartoe ga en wat mijn bestemming is. Dank u wel voor deze antwoorden. Vandaag hebben we geen vragen. Ja, we hebben wel vragen op de app, maar ik ga ze nu niet stellen. Ja, dat zou te forcerend zijn. Ja, we gaan naar de mensen, naar de prijsvraag. Dus de mensen telefoon. Op 490.000. De mensen kunnen bellen. Ja. En als ze te lang dralen, dan... dan gaat het niet goed komen met de antwoorden van de prijsvraag. Dus Basie, intussen de telefoon nog niet gaat, praat ik met mijn goede vriend Errol Gazong. Mimati, Mibala, Ando, Bradando, Fashi Hankraminto, Fashi Hankraji Madai. So, a telefoon go Errol datori koti, data pubakam sabijangai. Oké, let's go. Goedemiddag, u bent in de uitzending met Jousu voor de prijsvraag. Zegt u het maar. Ja? Hallo, u bent in de uitzending. Proberen. Ja, dat mag. Oproeren
is lawaai maken, luidruchtig. En prululu is modo, soort show je meki. Kawina komt van Komowene. Prego mega kauna. Dus Kawina komt van Komowene. Je hebt dansstijlen, awasa, een laku, kaseko. Dus Pamonti heeft volgens mij laku genomen en dan kaseko van gemaakt. Een taranga yanki, onafscheidelijk. Jullie zijn beide onafscheidelijk van elkaar. Een blauw, je hoort vaak, die man blauw is 20 SRD, dus die dame is 20 jaar. Maar die andere, Saproeso ken ik niet. Maar dat is met moeite, Jara. Ik maak moeite. Ik maak moeite. Maak een foto voor... Ja. Want voor alles maak een foto, fout of niet fout hoor. We zeggen niet dat het goed is, maar ik maak moeite. Maar we gaan door. Ja. Oké dan. Dank u wel, mevrouw. Wat was uw naam? Liesje. Liesje. Is goed. Dank u wel. Next. Goedemiddag, Madjousu. U bent in de uitzending. Ja, goedemiddag. Ja? Ja, goedemiddag. Ja, goedemiddag. Zegt u het maar voor de prijsvraag. Ja, ik wil alleen maar één vraag interesseert me eigenlijk, toch? Ik vraag nu op je antwoord. Hoe akaseko, toch? Ja? Akaseko eigenlijk, akaseko moet ook een Frans woord. Kaseko, de grammaticale Frans. Kaseko. Mijn begrip zei dat ik de grammatica zei, dat ik van cultuur. En kaseko voor Suriname. Nee, Creole. De ma abden Creole voor de dat patois na de wanda die de mai tak lek voor tak Suriname tonga so de mai tak patois enzovoort. Ja toch? Maar kaseko na borokoski. ja, de ma abden den kaseko stel man dat die den abden fasipa akmoto. Maar Suriname wang tip samben de Suriname kaseko fosting dat ni wan sabi. Oké. Dus, bedankt voor de toevoeging. Ja, eigenlijk als je een trapt in val voor Kaseko, want alleen Franse eilanden hebben Kaseko toe. Maar ik ga je in Franse eilanden. Maar een Kaseko, te akmoto eigenlijk, want aan de ordinaire Kaseko sa de Simino, Kaseko was een zeer ordentelijke iets. En akmoto heeft een bepaalde pis voor een cultuur. Religie. En apistat nu wasabi. Dank u wel. Dan kijk ik nog even op de app. Eigenlijk is alleen nog een vraag voor u. En dat gaat over de laatste Laku-groep in Paramaribo. Weet Tabassi Ramon welke de laatste Laku-groep in Paramaribo was? En waar de groep zetelde? En door wie werd het geleid? Nee, Tabassi weet niet alles. Nee. Maar de persoon had eigenlijk die vraag in een andere context gelegd. En dan hadden we een antwoord tussen deze 5 vragen gehad. Ja. En dat ik niet op die basis wil gaan. Ja. Maar alles aan de sap we hebben wel nog een uitgebreid antwoord op de app nu. Het duurde even, het was in de maak. Het antwoord is Kommerwijnen voor Kawina muziek. Prolulu is Prodo. Kaseko muziek is voor Afro-mensen vanuit het Caraïbisch gebied. Blauw is groentje. Leeftijd is jeugdige. De laatste vraag weet ik niet meer. En na Pralulu, wat is die andere vraag? Oké. Muziek afkomstig vanuit de Creolen in samenstelling van verschillende instrumenten in Suriname. Wat de Creolen gebruiken om muziek te maken. Wat is dat? Ja, dat hoort bij het antwoord, denk ik. Bij het antwoord? En Kaseko muziek is ook na de afschaffing van slavernij tot stand gekomen door straatmuzikanten van Creoolse muzikanten. Kawina is afkomstig vanuit Kauna-gebied. Tarananga, Yanchi, onafscheidelijk. Prodo is een modemaker. Ja, het heeft hier van alles een beetje. Een beetje, maar hier en daar missers. Oké. Maar we komen straks regelrecht erop. Dan geeft de persoon van net aan dat Kaseko komt uit Bigipoku.
Beetje pokuna kaseko. Oké. Maar van akmoto precies. Het is akmoto. En Want wel lezen mag voor we kon dan ook drone ja, dat we chat tu drone mo kon. Dat we pre a muziek waaruit kasek kokmoto, want akmoto het want tra muziek. Dat we pre le jazz en dat je hierin. En hij klinkt brengen like van Frans muziek toe era. Hij klinkt like Frans muziek, maar bij ons had het daarmee niks te maken. Het had met onze religie te maken. En dat met Joam hij horen maar voor een voorouderverering. De tijd is er daar. Ja. Er zijn geen vragen meer, toch? Nee, we hebben wel nog een voice vanuit Alabama, dan weet u wie. Die duurt 2 minuten. Ik weet niet of we daar nog tijd voor hebben. Heel snel en dan kan ik die afspelen. Ja, heel snel okay. En dan kan ik het uitleggen. Is goed. Want er zijn missers, maar de mensen waren heel dichtbij soms. Waar is Pekkie Odi in de studio en alle luisteraars. Ik meen de bakan stuur, maar ik ben wacht dat programma die is nooit zoals bij elk jaar dit programma, maar ik heb echt op deze gewacht. Omdat ik ben volg aan nieuws, ik volg wat er zo gaande is in Suriname. En mijn volg, Tebas Ramon, Iggy, in wijsheden, in ondervinding enzovoort enzovoort. En een gesprek bij over een vaccinatie. En Bas Ramon Taki, hij niet een vaccinatie. En Bas Ramon, met mijn chatu, heeft alle recht om te zeggen, niet een vaccinatie. En ik als individu, niet een vaccinatie, omdat ik heb mijn redenen. Maar nou meer nieuws, dan meer tak begin zwaf kondre taki, ja, een geestelijke. Zegt, dit mag geestelijke nooit naar taki, niet een vaccinatie. En ik wil dat jullie het ook niet nemen. Dat heeft hij nooit gezegd. Bas Ramon mag zijn eigen opinie hebben. Het is zijn volste recht door God gegeven. En als u daar niet mee eens bent, dat is uw volste recht door God gegeven. Maar dat je ook een briefje PG, ik kan schrijven alle briefje PG. Bas Ramon, we staan achter u. Hoor, uw opinie. Ja, maar vanwege de tijd. Soms zijn we niet meer eens, maar uw opinie ook de opinie waarmee wij. Dank aan Gerald. Dank aan Gerald, maar wij gaan via dit programma begrijpen hem, maar geen vaccinatie of wel of niet bespreken. Nee, en dat doe ik heel apart, omdat je respect moet hebben voor wet en recht van het land. Dit is veel meer op zijn plek op van het, ja, wanneer ik in mijn eigen huis zit, dan kan ik kan dus zeggen niet. Maar ik kan dit niet door laten gaan. We hebben nog 1 beller. Zo, wat mij bel met op mijn telefoon, maar ben belt op eigenlijk op Sani. Welke beller? Yes. Oké. Dan nemen we de laatste beller. Ja? Ja. Oké, 1 moment. Ja, dat zeker besponden. Oké. Ja, ja, ja. Zo denk ik. Eigenlijk in Beltakas aan gewoon Jojo, maar we krijgen live toevoeging in de uitzending. Belka ini. Ja. Belka ini. En nummer 49? Ja, 4940. 4 naar 40. 40, ja. Okay. En dan moet ik in gelijk. Yes. Dan komt nog een beller nu. En als het goed is, ja. Gerald gaat bellen, dat we tappen. Ja. Want we mogen niet over de tijd. Prima. We hebben nog 30 seconden, 20 seconden. Hij moet snel zijn hoor. Ja. Maar we beginnen naar de eerste vraag. Ja. Vanuit het Kaseko komt vanuit Laku. Laku. En zo net Pamonti Besini Laku, maar bij Nakona Besini de Laku Sini. Oké. Ja. Heel snel. U bent in de uitzending. Ai. Ja, goedemiddag. Nee. Kaseko komt van Kaseko Masters. Nee. Alvast niet. En net begon ik dat uit te leggen van Kaseko komt vanuit Laku. Het heeft niet uit... Kaseko Masters bestond helemaal niet toen Laku er was. Als wij nu Laku hier zouden spelen, zouden die het herkennen. Maar toen naar een bigisme verering
Te alasan bank ba de feest mesani. Daarom de ap laku susa banya. Dus je gop chimoro dipi maar laku was een beetje meer precier fassi. Precier fassi uit laku is Kaseko ontstaan. Maar het was de Creole, daarom zei de iemand Fransen, alle de eilanden de ap den Kaseko, op den fassi. En laku uit dati die funuk motto. Dus vandaar. Dank u wel. Dus vandaar, daarom ik was al begonnen om uit te geven. Ik moet uit laku. Even want mevrouw ben poten zo, daar ben poten mooi. Al die liederen die Pamanti gezongen heeft, zijn laku liederen, maar hij heeft het op Kauna muziek gespeeld. Daarom. Maar na laku etaki, laku na sotori eiji. Een soort grondtaptori, ondrofenitori. En dan krijg je welk geluid, welk gebied, Kauna, dat klopt. Dat is Kauna muziek motto. Een blauw tegen dat kwam blauw gaat om 20 SRD. Of het 20 SRD, maar daarmee geeft men aan hoe oud of hoeveel. 20, het getal 20 wordt met blauw aangegeven. En verschil tussen opruru na prululu na mik prodo je prululu. En oproeren naar ordinair bezig zijn. Oproeren je luid terug, rawaaierig, onbeschoft. En wat is een betekent saprusu? Saprusu betekent zwart-blauw, dus een blue-black. Blue-black of blauw-zwart, dat maakt blakka voor Crioro. Theo Dusani dat go bij blakka Jimmy. En de blakka je go bij letterlijk naar blue-black. En naar crossi katoen. Je bij rood met blauw saprusu, zo is mijn fout, je bij ready katoen, wit katoen en saprusu. Dat niet begon tijdens, maar eten daarbij. De vraag daarbij ben pitje. Als maar eerst is maar zijn bel bijna 90% aan poren helemaal, maar ik moet het daarbij houden, het waren te makkelijke dingen eigenlijk voor ons zijn. En dus de prijs nou goed idee, wel liep den jitrawiki. We gaan het hierbij eindigen. En zo net erop bij België, a pissi voor Luciano, Mibri, buskondre preentu asem uit Laku, de abentu epre. Tap den fasi. Maar vooral bij de Matawai abi, banya susan nga Laku epre tu. Prowanji alasma odi en bejigado dat die udoro veilig bakana osonoa. Heer juranga, sani bijna omrijgwe, ondanks a passie vrij zo. Ja toch Hans? Yes. En we rijden samen weg in mijn Jimbo. Oké. We baroblad. Oké. Anana kemenitie dondru buzu kuminitie. A kemenitie gronta pupu pipri ankara buzu kuminitie. Ukribia sonu matabi bagoro mindi vabe kuminitie. Dade adem bifo tata basi balai bashaye nganga bashapia. Dede ukumbalua matadei. Anon tonu, anon flang. Dajona nae. Dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, dajona nae, ajami dajo goro yenwa. Dajona nae, tade natina baby bada wankara kuminintie. We troki majau sukuro bikro abaji mponu manafu bigitrika. Abre. Dade nasi kai kemeniti ado brofodani mitwa. Mayo yote tema mambakro bijani. Dajona nae. Ajami dajo goro yenwa. Dajona nae. Dajo goro yenwa. Dajona lao tare ukopizonu ukopija goro mindi fabe kuminintie. Dajona lao zafona brotando tare ofanuva mainu hampe lali. Dajona nae ajami dajona nae chidemi dajo goro yenwa. Dajona nae,
Mani, Zavo, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, Zavo, tu toi manier, Makamalua, lua, kamalua, Makamalu. Majausu krokabla gen ponuma. Miti hanka sama futrokama isa. Manafu brigiti ninkwa na hamilidai. Na kokotiban fonu. Na fabaladu. Manga nefu basi saisina na kedwa man kedwa mpo. Otrochi majausu.